we weer beginnen? Kijk, dit is weer Tony. En dat is weer Nick. Ja, die blijft toch wel staan. Dank. Onze adjudant. Netjes. En dit is Milan. Hoi Milan. Melvin. Hey, wat is het? Oh ja, Tony had al gehad. Hier, kijk eens, Merely. Hi Caroline. Hi. En de Fabian, die is ook bij. Mieke. Hi. Hi. En Gaby. Hi. Kijk eens wel mooi, Frank kan achteruit. Ja, dat is knap. Ja, dat is knap. Nou, vooruit. Ja, kom op. Kijk, en Machiel. Oh ja, Machiel, die heb ik nog niet gehad. Kijk, dat is Machiel. Mooi. Ja, nee, ik hoef er niet op, hè. Dat hoeft allemaal niet. Dan gaan we gewoon Machiel volgen. Gewoon, Kijk, Machiel. Oh, ik ben naar je rug toe. Hoi. Ja, daar hebben we Machiel weer. Vivian is met de pannenkoekenbakker aan het sms'en. Nou, dat maakt niet uit. Kleinigheidje. Kijk, zie je die kleine die lieve kindjes, die kunnen kijken. Hoi, Frank. Hoi, ik? Ja. Ja, het is gezellig. Mooie windland, mooie boom. Mooi reuzenrad erachter. Kijk eens, we gaan Merely en Melvin. Ja, gezellig. Waar is de rest? Waar is de prins adjudant? Oh, daar is de adjudant. Kijk. Dat is goed. Daar is de adjudant. Hi. Kijk. Hoi. Ja, dat is onze prins. Oh, de leader. Oh nee, de prins. Ah, hij doet goed zijn best. Onze hoogheid. Dat is Nick weer. Nee, jongen, nog eens mee. Kom Nick, kom. Kom, we gaan schaatsen. Kom. Ja, blijf staan. Kijk eens die soepele bewegingen. Ja, ga maar door. Ah, is netjes. Hij heeft al bijna een rondje gemaakt. Kijk, kom Melvin aan. Hey. Flik op. Moet je setje hebben, Nick? Nee, dat hoeft niet. Hoeft dat niet? Ik ben er nou toch al. Oh, je bent er al. Dat is mooi. Ah, het valt me niet tegen. Nee, het valt me niet tegen, inderdaad. Hey, goed man. Hey, ben je nou al moe? En jij dan? Ja, ik ben nog niet moe. Nou, waarom ga je dan niet? Ja, ik moet jullie filmen, hè. Dat hoort erbij, hè. Hebben we Tony? Ik heb niet. Hi. Ja. Pijn aan de billen, pijn aan de... Oh, hey! Beetje rustig, hè? Jij eerst! Hè? Papa zo? Oh. Oh. Jammer. Bijna het halfweg.
Lachende prins en adjudant natuurlijk. Voor het archief, hè? Ja, dat is niet. Ja. Nou, wij daar in de lapmat liggen. Blijf wel lekker. Blijf lekker. Nou, nog wel, dus we houden nog vol. Hè? Ja, zeker.